Na de inundatie aan het einde van de Tweede Wereldoorlog lag Walcheren eind 1939 nog de tuin van Nederland er totaal verwoest bij. Boerderijen, woonhuizen, kerken, scholen, maar ook de infrastructuur waren vrijwel geheel vernield. Nederland leed honger en de tuin moest weer voor voedsel gaan zorgen. Na de drooglegging in 1946 begon de wederopbouw. Het land werd verkaveld en de gebouwen en infrastructuur op het eiland herbouwd. Dit gebeurde soms uiterst creatief, maar vooral praktisch, kenmerkend voor de identiteit van Walcheren. Sommige van deze bouwwerken zijn kwalitatief nog zo goed dat ze zelfs nu nog prima functioneren. In deze film gaan we op zoek naar het verhaal en de waardevolle monumenten van de wederopbouw in de gemeente Veeren. Nou, het was op 3 oktober 1944, toen het doelwit van bombardementen, van de geallieerde bombardementen, was de dijk van Westkapelle. Met de bedoeling om die zodanig door te breken dat het eiland onder water zou komen te staan. Voor Westkapelle betekende dat dus in eerste instantie dat het zo goed als het hele dorp weg was. Dus dat was de inwoners, ruim 2400 mensen, die waren bijna allemaal dakloos geworden. En een paar weken later, toen stond ook het hele eiland door die dijkdoorbraken onder water. Dus dan waren ook de huizen die nog intact waren, die waren ook niet meer bewoonbaar. Dus dat betekent dat zo'n beetje de hele bevolking moest verhuizen naar andere plaatsen. Eerst op Walcheren en later ook nog evacuaties naar elders in Nederland. En eigenlijk die zee van rode daken waar je hier tegenaan kijkt, alles aan deze kant van de molen daar op de achtergrond, dat is nieuwbouw uit de jaren 1947 tot zeg maar 1957. En al die huisjes die lijken wel een beetje op elkaar, althans aanvankelijk zeker. Allemaal laagbouw, zonder verdieping, rode daken, ongeveer dezelfde indeling. Een voorfrontje van een voordeur met twee raampjes met 6 ruiten. En dat leek allemaal uit dezelfde doos te komen. Ook de materialen die werden met enorme hoeveelheden tegelijk ingekocht. Dus ja, dat heeft ertoe geleid dat Westkapelle er een beetje gelijkvormig uitziet. Er was al in de oorlogsjaren, in de bezettingstijd, was er al de stichting Herbouw Walcheren opgericht. Al eigenlijk naar aanleiding van de verwoesting van Middelburg in 1940. En die heeft ook al direct na de bevrijding heeft die de herbouw van Westkapelle en de rest van Walcheren opgepakt. En daar moest een wederopbouwplan voor komen. En daar hadden ze de architect Rosenberg uit Den Haag voor in de arm genomen. Hij die stond eigenlijk voor een dilemma. Van moet het echt herbouwd worden, hè? Moet Westkapelle in de oude stijl opgebouwd worden, of moet er ook de nodige moderniseringen in aangebracht worden? Want ja, tot de oorlog leefde Westkapelle toch eigenlijk wel in een isolement. Er was ook een soort inspraak, werd erbij gedacht, en daarvoor werd de plaatselijke aannemer, architect Willem Roelsie, werd erbij betrokken. Die werd geacht voor de hele bevolking te spreken. En ook de gemeenteraad die functioneerde zeker in die beginjaren nog heel gebrekkig. Dus ja, het is een beetje onduidelijk gebleven wie nou de beslissing heeft genomen, waarom en wat er ook nog voor alternatieven over tafel zijn geweest. Daar heb ik in ieder geval tot op de dag van vandaag niet veel inzicht in gekregen. De Marktplein die eigenlijk alle openbare functies een beetje in zich moest hebben. Hè. Het gemeentehuis wat hier staat, de kerk aan de andere kant, de horeca en als parel op de wederopbouw een verenigingsgebouw waar alle sociaal-culturele activiteiten van het dorp in zouden plaatsvinden. Nou, toen de wederopbouw al een aantal jaren op gang was, in de begin jaren 50, 52, 53, toen ging men denken over een nieuw gemeentehuis. En aanvankelijk bij de inrichting van dit marktplein en die stratenwang die hier aan de noordkant is, met die afronding van het café, hadden ze nog geen rekening gehouden met dat gemeentehuis. Althans, daar lijkt het niet op. En uiteindelijk is het helemaal aan de westkant van de Marktplein gekomen. In die zin dat er dus zowel Hotel de Valk, wat erachter ligt, van hieruit uit het zicht verdwenen is. En vanuit de Zuidstraat werd het café Het Koffiehuis, wat aanvankelijk op de plaats van het gemeentehuis stond, is ook uit het gezicht ontrokken. We staan hier op de Vrouwenpolderseweg. Hier waren laagbouwwoningen, die zijn allemaal gesloopt en de wederopbouw is gekomen met woningen van de woningstichting. Het zijn huurwoningen, maar hier verderop, dan was er een straatje, dat was er recht tegenover de Vrouwenpolderseweg.
En er stonden ook een aantal woningen. En er zijn 44, 45 zijn er een aantal bommen gegooid. Die waren eerst bestemd voor veren, om de dam, om de dijk door te gooien. En dan was hier, dat gedeelte was alles weg. Deze woningen, die laagbouw, die bleef staan, maar die hebben ze later afgebroken. Er was natuurlijk bergenwerk, maar je had geen personeel en ook geen materiaal. Dus dat ging geleidelijk, dan kwam er mondjesmaat. Dat ging ook nog geransoneerd, want er moesten bonnen inleveren en allerlei dingen, formulieren. Want ja, in het hele land was er niks meer. Trouwens, dit was natuurlijk eerst bevrijd en toen was Holland nog bezet. Nou, dat was een boerderij en de schuur was weg. Die was weggespoeld. Dus het was een schuur met een rieten dak en die stond vast aan de woning. Maar dat was helemaal weg. Maar de woning stond er nog, die staat er nog. En toen naderhand kwamen dus herbouwopdrachten. En die boeren die moesten natuurlijk stal hebben. Dus die kregen dus deze stallen. Dat waren noodstallen. En die werden dus snel, het was allemaal tweedehands materiaal. Want dat nieuw materiaal was er op dat moment helemaal niet. Het was zo sober mogelijk, dus aan de beide kanten moesten van die steunberen. Hè? Op de hoeken en halfweg ook en aan de andere hoeken ook weer. En dat materiaal dat kwam van de Middelburg. En de Middelburg had natuurlijk heel veel puin. En dat werd schoongemaakt, werd gebruikt. En dat is dus eigenlijk een recreatiewoning geworden. En ook verbouwd weer helemaal, want die schuur is nu oorspronkelijk een woning geworden. En zo is dat gegaan. De recreatie kwam op gang door de omsluiting van het eiland Walcheren en de andere eilanden later, maar vooral de omsluiting van het eiland. En dan dat trok gasten aan, vooral Duitsers en Belgen. Ik bedoel, maar ja, als een Hollander een ton geeft en een Duitser heeft 125.000 euro voor dezelfde woning, dan wordt er toch gekozen, of door de oorlog vlak achter de reus, dan kiezen ze toch voor de Duitser. Zie het maar schadevergoeding. Nou, het is eigenlijk, kan je zeggen, de hele grote golf is geweest van die seriematige wederopbouw, zeg maar. Die is geweest van 1960 tot 1975. En toen is er eigenlijk een kanteling gekomen en zijn we ook veel meer weer gaan kijken naar wat kleinschaliger in breidingen, herbestemmingen, dat soort zaken komen dan op. Ook nog wel grote uitbreidingswijken, maar dan zie je toch dat er veel meer met de conjunctuurgolven mee weer gebouwd wordt. Sommige jaren heel veel, andere jaren weer wat minder. Mijn vader was heel erg goed in het zeg maar, peuteren op de vierkante millimeter. Dus wat ook bij die tijd wel hoort, hè? Want bouwmaterialen waren schaars en hij heeft het precies helemaal uitgekiend met dit dak wat verspringing in zat. Dat was een schuur met een tasruimte voor de hooi en waar de machines ook in konden staan. En daar had je dan aan vast een lagere ruimte voor de koeien. Dat had ook te maken met het transpireren en de warmteproductie van de koeien. En dat kon dan wegventileren, dus hier was een raampje boven en dan zat dat vast aan het huis. En dat huis, dat moest ook goedkoop. Dat had een heel flauw kapje. Je kent ze wel, met 2 schoorsteentjes. Zo, en dan een groot raam voor de huiskamer en dan wat kleine ramen en een voordeur. Zo. En dan hier tussen van hout een tussenstukje naar de stal toe. Het komt er allemaal erg flauw over, maar dat was puur om geld te besparen. En je zou kunnen zeggen, een hele sobere, gereformeerde bouw. Ja. En dat paste ook wel bij die hele Delftse school, wederopbouw, insteek uit de jaren 50, 10 jaar eerder, toen dat ook heel erg speelde. Zijn eerste opdracht als zelfstandig bureau was de gereformeerde kerk van Gapingen. Dat kleine kerkje, je kent het wel, hè? Het is verkocht nu, met die mozaïek. Daar was hij heel erg trots op, dat hij als enige toevoeging, want het is een hele sobere kerk. Er was nog een hele discussie over, heb ik wel eens van hem begrepen, dat niet iedereen dat even goed vond, maar uiteindelijk is dat er gekomen. Maar die kerk heeft ook een herbestemming gekregen. En ook daarin zie je dat de ontwerpen steeds in de jaren 70 wel sober blijven, maar wel steeds esthetischer.
En dat zie je bijvoorbeeld nog terug in de kerk van Grijpskerken, die helaas op de nominatie staat om gesloopt te worden. Je merkt in de praktijk, in zijn algemeenheid, dat de jaren 60 bouw is natuurlijk heel erg verguisd lange tijd. Nu er meer en meer gesloopt wordt, beginnen we toch langzamerhand de waarde ervan in te zien en te herontdekken. En ik moet ook zeggen dat ik met ledenogen aan heb gezien dat de Willy Broederschool in Zoutelanden bijvoorbeeld recentelijk gesloopt is. Dan zie je eerst bij de renovaties dat al de originele kleurstelling wordt veranderd en er andere kozijnen inkomen. Dan verarmt zo'n gebouw al en uiteindelijk wordt het gesloopt. Maar in essentie was het een heel erg mooi gebouw. Ja, als ik de gemeente een advies zou mogen geven, dan net wat ik zeg, temporiseer zoveel mogelijk. Het is misschien alsof je in de jaren 30 een Mondriaan weggooit omdat je maar een suf schilderij vindt en later blijkt het heel veel waard te zijn. Hè? Dat zou bij zo'n gebouw ook wel eens kunnen zijn, dat als je het nog 10 jaar laat leegstaan, dat er dan ineens een enorme brede herwaardering voor wederopbouwarchitectuur komt en dat je dan erg blij bent dat zo'n gebouw er nog staat. Nou, ik weet dat het in 21 gebouwd is, tijdens het water gestaan. Het is als boerenhuisje gebouwd. Wij hebben het gekocht in 1999. Toen zijn we het eigenlijk helemaal gerenoveerd. Voordien was het al wat gerenoveerd. We hebben het binnen helemaal bekleed met gipsplaten. Buitenom is helemaal gestucadoord en geschilderd. De muren waren helemaal uitgekankerd, zeg maar. Het werk valt altijd tegen. Er zit veel meer werk in dan je eigenlijk van tevoren zou kunnen bedenken. Ik kon het zelf allemaal. Er is heel veel tijd in. Een ander die heeft heel veel tijd in jezelf kunnen, zou ik het wel aanraden, want het geeft wel een stukje nostalgie. Dat je een nieuwbouwhuis echt niet zou hebben. Maar als je het moet laten doen, is het eigenlijk bijna onbetaalbaar. Het is toch een dorpsgezicht, zeg maar. Als je alles weg zou halen, dan zou je gewoon het hele dorp onherkenbaar worden, zeg maar. Op 17 september was ik dus ook thuis. Een prachtige zondagavond in september. Nou, heel de buurt was buiten. Toen hoorden we zwaar geronk, heel ander geronk dan van die kleine vliegtuigen. En ja, dan begint de hel. We zijn nu in de Kolensweg, dat is een beetje aan de rand van Biggenkerken, aan de zuidkant. Ja, dat is een noodwoning. Er zijn verschillende van die noodwoningen toen op het dorp gebouwd. En ja, dat was heel primitief, heel klein, maar je had een dak boven je hoofd en je kon eten, slapen. Maar die waren natuurlijk ook niet zo geweldig gebouwd, want een eind verder in de Valkenisseweg, waar de familie van Keulen toen woonde, is het dak eraf gewaaid. Ja, de jongeren die, ik denk de meesten niet weten dat dat echt een noodwoning was. En nu is het een vakantiehuisje. In Biggenkerken zijn er natuurlijk heel wat van die wederopbouwwoningen. Maar je had ook mensen die dus hun eigen woning kwijt waren, die hadden een soort herbouwplicht. En sommige mensen maakten daar gebruik van, die lieten zelf hun huis weer herbouwen. Maar er waren er ook wat oudere mensen en zo. En ook mensen die niet meer op Biggenkerken wilden wonen. En dan kon je zo'n herbouwplicht ook verkopen. Dan waren er ook aardig wat voorwaarden, want er was natuurlijk grote woningnood. En er moesten zoveel mogelijk slaapplaatsen gecreëerd worden. Gezinnen waren natuurlijk ook groter dan nu. Dus aan die voorwaarden moesten die plannen wel voldoen. De school op het Kerkplein, naast de pastorie, die hing nog een beetje overeind, maar die moest afgebroken worden. Op een gegeven moment hebben ze hier in de Valkenisseweg op Tent aan de linkerkant een noodschool gebouwd. Er kwam een werkkamp voor mensen die uit de Randstad met bussen
naar hier kwamen. Want nu de Simonsenstraat is, er was toen een barakkenkamp en daar werden die mannen ondergebracht. Er was ook een kantine en die waren dan hoofdzakelijk voor de aanleg van wegen en fietspaden en planten en weet ik het allemaal niet. Dat vind ik heel mooi geworden. Ja, toch wel een beetje trots op Beerkerk ook natuurlijk. Ja, dit is ongeveer de plek waar de maker van deze foto begin november 1944 stond. En dan zie je dat dit gebied, we staan in de Ooststraat in Domburg, bijna op de markt, dat dit gebied grotendeels verwoest is door het bombardement op 1 november 1944. En dat heeft natuurlijk alles te maken met wederopbouw. Ik denk dat niet veel mensen zich realiseren dat dit ook een schoolvoorbeeld van wederopbouw is. En dat geldt voor heel veel meer panden en landschapselementen op Walcheren. En dat besef willen wij heel graag vergroten bij inwoners, maar ook bij ondernemers. Zodat als die plannen maken om iets te verbouwen of om iets nieuw te maken, dat die dan weten welke plekken er waardevol zijn. En dan kun je toch ook op een andere manier met zulke plannen omgaan. Als je weet welke delen er zijn gebombardeerd in Domburg, dan herken je toch ook wel iets van die wederopbouwstijl. Jaren 40, 50, sober, maar heel doelmatig. Als je kijkt naar het landschap, valt vooral op de open gebieden. Walcheren stond onder water, dus zoals het was kon het eigenlijk nooit meer worden. En tegelijkertijd is die landbouw gemoderniseerd, dus grotere kavels, mooie doorkijkjes. Je kan, als je meer op het eiland staat, kun je van de ene kant van het eiland zie je de duinen in Valkenisse en de andere kant zie je veren. Nou, als je dan verder kijkt op het eiland, wat dan vooral opvalt na de oorlog, zijn de vakantieparken die werden gebouwd. Aan de zuidwestkant, Valkenisse en Dishoek, maar ook aan de kant van Oostkapelle en Vrouwenpolder. En als je kijkt naar de infrastructuur, ja, dan zijn het toch het herstel van de oude wegen over de kreekruggen, maar vooral toch het open karakter in het landschap. Voor de oorlog waren er iets van ruim 400 boerderijen op Walcheren en die zijn getroffen in de oorlog. En kort na de oorlog, in no time, zijn er ruim 300 noodboerderijtjes uit de grond gestampt. En als je er oog voor hebt, als je weet hoe die eruit zien, dan ga je ze zien. Sober, de woning losgekoppeld van de schuur. Echt een voorbeeld van een wederopbouwboerderij. En dat besef willen wij heel graag vergroten, want we denken dat dat belangrijk is voor het behoud van die belangrijke panden uit die wederopbouwperiode. Maar ook hartstikke leuk om dingen te herkennen in je woonplaats of op Walcheren. En zodat je die ook een plaats kan geven in de geschiedenis van Walcheren. Het beleid van de gemeente, het uitgangspunt daarbij is behoud door ontwikkeling. Dus dat betekent niet een glazen stolp eromheen en maar hopen dat het goed onderhouden wordt. Maar juist de ruimte bieden om een goed gebruik, een goede bestemming aan een pand te geven met respect voor die waardevolle elementen in zo'n pand. En ik denk dat wij dat als gemeente best kunnen stimuleren door vooral dat besef te vergroten. Van wat is waardevol om te bewaren, waarom is het waardevol om te bewaren. En als iedereen dat weet en als ondernemers en inwoners dat weten, dan denk ik dat er zorgvuldiger om wordt gegaan met dat erfgoed.